chique combinatie. Ja, je kan altijd een beetje twee kanten op met dit soort auto's. In deze categorie heb je natuurlijk Audi RS6, Mercedes E-klasse AMG. Dat was eerst 55, werd later 63. En de M5, ja, die heeft altijd M5 geheten. De benchmark in zijn klasse, ja en nee. Het is altijd wel de meest sportieve, hardcore randje van dat drietal geweest. Dit is inmiddels al de zesde generatie. Daarin hebben ze behoorlijk wat gewijzigd. Want we hebben vijf generaties gehad die achterwielaandrijving hadden. En deze BMW M5 F90, zoals de code heet, modelcode, heeft vierwielaandrijving. MX-Drive. Maar het leuke is, je kunt hem ook als achterwielaandrijver rijden. En daarmee is het palet aan mogelijkheden van deze auto eigenlijk nog breder geworden. En dat is wel, ja, eigenlijk de auto die alles kan. Want dit is echt heel snel. Hiermee kan je echt heel gaaf sturen op een mooie bergweg of een mooie polderweg of een mooie rivierdijk. Mocht je willen gaan driften, dan kan dat ook. Maar moet je de hele familie meenemen, hè? Tot 5 man daarin, kan dat ook. Bagage mee, kan ook. Mee op wintersport, vierwielaandrijving, kunnen gewoon winterbanden onder. Dus ja, het is zo'n pakket wat alles kan. Hè. De Navi is goed, de Hi-Fi is goed, de stoelen zijn lekker. Nou, noem allemaal op. Dus het is wat dat betreft echt jekyll en Hyde om mee te rijden. Stoelverwarming aan, stuurwielverwarming aan. Stoel een beetje elektrisch, op de goede plek zitten. Het is veel luxe, maar het is ook hier twee rode knopjes, M1 en M2. Dus dit soort auto's kan je ontzettend veel dingen instellen. Hè? Dus de versnellingsbak, allemaal verschillende modi. Het onderstel, comfort, sport, sport plus, gasrespons, stuurgedrag. Mis ik er dan nog dingen? ESP, aan, uit, half uit. Vierwielaandrijving in sport. Vierwielaandrijving niet meer met vier wielen, maar met twee. Dus echt een achterwielaandrijving, driftmodus. Ja, dus je hebt nogal wat keuzes die je kan maken. En daar zijn die M1 en die M2 knop voor. Dat is gewoon, kan je je favoriet eronder zetten. Dat is ook gewoon echt wel heel erg fijn. En bijna zou ik ook zeggen nodig in dit soort auto's. Omdat je die ontzettend veel keuzes hebt. Een aantal combinaties. Nou, je hoorde net hoeveel opties er waren. Dat is een beetje onbeperkt. Het is niet helemaal zo, maar het zijn er echt veel. Hè? Bijvoorbeeld het onderstel comfort zou ik voor de openbare weg altijd wel adviseren. Maar dan de rest lekker op de Macronometex stand, de Sport Plus. Nou ja, zo'n combinatie. Maar misschien denk jij dan wel, ja, ik vind die besturing dan toch net iets te zwaar. Wil ik hem wel iets lichter? Nou, zo kan je blijven gaan. Ja, dat is wel wat zo'n M5 wel zo lekker maakt, dat allemaal kan. En het is natuurlijk qua prestaties echt fantastisch. Sprint naar de 100 als je launch control kiest. 3,4 seconden. Topsnelheid, twee keuzes altijd bij de M5. Met begrenzer 250 km per uur. Of de volgende begrenzer, M-Drivers Package. Is dan meteen ook wel serieus 305 km per uur. En ja, dat is nog steeds een begrenzer. Dus een onbegrensde M5 zou in theorie daar nog best wel fors overheen moeten kunnen gaan. Bizar. Nou, met 5 mensen plus bagage naar de wintersport. Ja, dat is dat trek. Ja, hier gaat het om bij BMW M-modellen. Het motorblok. De van motorblok. V8 Hot V, 4,4 liter groot. Ja, dit zijn wel pareltjes van technieken. In deze trim 600 pk. 600. Het zijn gewoon echt. Dit was supercar territory vroeger. Ik weet, de supercars hebben nu nog meer. Maar dat is natuurlijk voor een, ja, zaken ze dan. Hè, dit is er ook feitelijk als 520 diesel. Hè, een 2 liter dieseltje. Of wilt u de V8 met 600 pk? Dus dat is, ja, dat is, ja, way beyond what you really need. Maar wel heel lekker. 750 Nm aan koppel. Ja, moderne turbomotoren. Het is echt een koppelplateau. Dus vanaf 1800 toeren tot 5500 toeren ongeveer heeft hij dat koppel. Dus dit zijn auto's die ook heel makkelijk echt
ontzettend veel tempo maken. Het is een motor. Ik heb wat leuke feitjes daarover opgezocht die ik nog meteen even bij heb. 2340 kubieke meter aan lucht gaat er per uur naar binnen mocht je helemaal vol gas rijden. Dat zijn 71 containers of iets dergelijks. Bizar veel. Temperatuur van de gassen in de auto of in de motor, maximale wat je zou kunnen halen. Doe eens een gok. Hoeveel graden zou dat zijn? 100 graden, weet je, dat is kokend water. Brand je je handen behoorlijk aan, hè? Dus het zou wel meer zijn. 200 graden dan? 300? 500? 1000? Nee, 2270 graden worden die gassen in de cilinders. Bizar. Het is echt ongelooflijk. Turbo's draaien 175.000 toeren per minuut. Nou, dat zijn er twee in die Hot V. Dus ik hou wel van dit soort technologie. Weet je, het is turbo geblazen. Dus je zou kunnen zeggen, misschien wat minder karakter dan de 16 lines en de V10 bijvoorbeeld, die er vroeger ook waren. Maar het heeft zoveel meer vermogen. Het rijdt zoveel beter. En het is zoveel sneller dan alle vorige generaties M5. Dat geldt sowieso voor de hele auto. En dat komt door de aandrijving die op de vooras ook nog eens bij zit. Lekker vol zo, hè, dit ook. Ik blijf het benadrukken. Dit is een donkere sedan. Dus voor sommige van je buren heeft hij heeft weer een donkere BMW gekocht. En voor andere buren die weten dat dit prestaties heeft, ja, dat had je vroeger echt alleen maar bij sportauto's. Topsnelheid, die begint met een 3. Een acceleratie naar de 100, die begint met een 3. Het is wel fijn. Het is echt een alleskunner. Understated alleskunner. Drippeltje. Nou, kan je ook gewoon overheen gaan. Merkley. Zo scherp was die ook weer niet. En zo hard regelijk ook niet. Tja. Bijna de ideale auto misschien. Of de ideale auto. Kun je het ook niet. Wil je meer weten over dit exemplaar? Check dan even de kavelopschrijving.